Er gaan een aantal meisjes heen. We maken vandaag een voorlopige doorstromingsscan. Er zit een type op op het moment dat het op een heel de regio die wedstrijden zijn gekund. En ik weet niet precies wanneer het is. Als je 16 april mee mag doen, dan maak je daar kans om geplaatst te worden de districtsfinale en dus op 21 mei. Dan begin ik met de tip 1. Dan een stapje vooruit. Het mag niet zijn dat jij straks nog een keer in Doekse mag trainen. Turnen. Misschien is het wel een training, maar het is wel een medaille. Als eerste gaat het door. Kan wij het door. Lieve Raad, NTK Apeldoorn. Lieve Rozenblok, NTK Apeldoorn. Lieve Spijkerbos, TRO Apeldoorn. Lieve Spijkerbos, de Dekka. De Taalboek, SP Twello. Kind van de Oosterkamp, de Kemperling. Met name de junioren. Gaan we 9 meisjes of 9 turkjes door.